geweldig dat ik hier even ben. Ik heel toevallig heb ik inderdaad in Sint-Bartholomew bij mij aankijken. Uw manager dus ik zal het je net lang houden, maar ik wil wel even zeggen dat ik een hele eer vind om dit te ontvangen en dat ik het heel belangrijk vind dat dit uit Friesland komt waar ik ben en Friesland gaat me groot maken. En ja, dus ik vind het wel belangrijk om je te wijzen en je te bedanken in ieder geval van deze prijs. Dankjewel en heel